Welcome. This is the energy vibration Lezing for the full moon for the month of Juli, Augustus. En this is voor 15 juli tot en met 15 augustus. Dames en heren, ik was best wel zeker. Bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. Niet vergeten te luisteren en crosswatch. Dus als je partner is een van de elementen, we hebben water, lucht en vuur. Water, lucht en vuur. Even controleer daarvoor. Nou, nogmaals, we hebben de 12 house, omdat iedereen is geboren op deze planeet en hebben 12 houses in zijn birth card. En eerst gaan we even kijken wat effect komt op bij de zonnemensen. Dan gaan we kijken wat effect komt op bij de moonmensen. En de zonnemensen is de mensen dat is geboren tussen 6 uur 's avonds en 6 uur 's ochtends. En de moonmensen is de mensen dat is geboren na 6 uur 's avonds tot en met 6 uur 's ochtends. Oké? Dus als je bent 's ochtends geboren, wanneer de zon is op stijgen en wanneer de zon naar beneden gaat, je bent een zonmensen. Wanneer je bent geboren na 6 uur 's avonds, wanneer de zon gaat naar beneden en dan steekt het op om 6 uur 's ochtends, dan ben jij een moonmensen. Omdat de moon eigenlijk beschermt je. Oké? There is some grief met een scorpionnetje. Deze scorpionnetje, whatever the issue is, sommige van jullie krijgen wat grief met deze scorpionnetje. Nou, zeer belangrijk voor sommige van jullie, omdat daar is mystery. Daar is iets onverwacht gaat gebeurd voor de moonmensen, voor je destiny. Nou, it can affect the moonmensen, maar it can affect de zonnemensen. Dat is de energy van de destiny. Wat is er, wat moet er gebeuren? Wat was bestand om te gebeuren? Dus voor de zonnemensen, we hebben de conjunction van empowerment. En dit is best wel positief met de conjunction van empowerment. Heb je de conjunction van empowerment? En whatever is deze issue en deze situatie met de conjunction van empowerment, wat gebeurt is dat jij realiseert wie je bent, oké? Je komt achter wie je bent, je hebt een sterke stability in je leven. Als je kijkt het outlook, daar is een nieuwe kans en opportunities, nieuwe kans, nieuwe weken, nieuwe spoelen dat komt op je pad. En dit is best wel goed. Met de destiny is dat er is iets onverwacht voor jou. Dit is best wel een verrassing en het is een zeer positieve verrassing. Dus dat is best wel goed voor jullie zonnemensen. Voor jullie moonmensen, het is best wel goed vanwege dat we hebben semi-sex-style. En met de moonmensen en deze semi-sex-style heb je een allowance. Dus wat je doet is dat je gaat niet tegen de flow, maar je gaat met de stroom van de water. Oké? Je gaat in de richting waar de water gaat stromen. En dit is best wel goed, omdat je gaat echt in de richting. Je gaat niet tegen de richting, maar in de richting van waar de water gaat stromen. En dat is best wel goed, omdat geef jij een goed beeld als je stroom in de juiste weg op. Dat geeft je een goed krachtige mogelijkheid. Deuren gaat voor je open. Je gaat gewoon op de juiste plekje zijn, op de juiste tijd. Je gaat de juiste mensen ontmoeten, de juiste groep, connectie, netwerking. En dat is best wel goed voor jullie. Op de werk gaat het best wel stromen. Positief, goed influence van goed positieve stroom. De numerologie en de mystery. De numerologie en de mystery, dit is echt onverwacht. Iets onverwacht, maar op een positieve manier gaat
in je leven komen. En dit is best wel goed. Dus voor jullie moonmensen is best wel goed wanneer de numerals komt op voor de moonmensen. Dat betekent als je bent psychic of je bent goed bezig. Dat is goed. Sommige van jullie krijgen best wel verdriet van een scorpionnetje in je leven, oké? Dus als het is je ouders, je kind, je krijgt verdriet van deze persoon, oké? Nou, we gaan even bekijken. Voor jullie stiermensen, de tweede huis is jouw huis. Dus, en dit is voor jullie, This is de vuurenergie. Dat is voor de ram, leeuw en de boogschutter. Oké, dus dit is voor de vuurenergie voor de ram, leeuw en boogschutter. Ik hoop dat je kan het gegeven daarvoor. Dus de eerste huis voor jullie rammensen is de zelf. Moet je daarop letten wat komt in je eerste huis. De vijfde huis is voor de leeuws. Dat is de huis van passion. En de negende huis is de huis van de boogschutter. En de 12e huis is de huis van de Ophiuchus. Oké? Dus we gaan zien wat komt op in de eerste huis. Is the sense of Jupiter in de eerste huis. Dan hebben wij Mars in de tweede huis voor jullie. Dan hebben wij de ram in de derde huis van perception. Steenbok in de huis van de roots. Dan hebben wij Pluto in de huis van passie. Dan hebben wij de leeuw in de zesde huis. Leeuw en de Virgos. Dan hebben wij de Librans in de seven house van relaxatie. En dit is best wel goed, omdat als je bent in een relatie of je hebt een vriendschap met een weeskal mensen, die zat goed met jou, omdat die zit in zijn eigen huis. De 8 huis van intimacy heeft mee te maken met de scorpionnetje. De scorpionnetje komt op voor jullie Nederlandse in de huis van intimacy en nog een water energy. Dat is de huis van de scorpionnetje. De 8 house of intimacy is de huis van de scorpionnetje. De 9e huis is de huis van de boogschutter. En jij heeft mee te maken met de Neptune. Dus jullie boodschattermensen worden zeer de droom. Je droom komt uit. Droomtijd, heel veel communicatie in de droomtijd. 10th house is de huis van de steenbok. Maar Uranus is daar in je repetition. Het kan goed of het kan slecht voor sommige van jullie. Mercury, communicatie, is in de 11th house. This is the house van de watermanmensen. Sommige van jullie hebben best wel communicatie met de watermanmensen. En dan de maag zit in de 12th house. En dat is de house van de vismensen. Dus de maag en de vis. Dus wat gebeurt hier? Sommige van jullie krijgen ook grief van de stiermensen, oké? Dus sommige van jullie kan ook grief krijgen van de stiermensen. Wat krijg ik hier? Als je vader is een stier, misschien gaat hij overlijden, of een opa, of iemand dat is een stier, en dat creëert grief voor jullie, oké? Dat is een boodschap voor iemand dat is aan het kijken. Ik vertel alles wat gebeurt hierin vanwege dat jullie moeten best wel weten wie is de huizen van wie en hoe ga je daar communiceren met de mensen en wat gebeurt ook, oké? Dus we gaan even kijken wat is de chakra Kaartlezing van de eerste huis. Heb je mee te maken met verdriet en dat is in de zelf bitterzoet met je financiële situatie. Dan heb je impassie en dat heeft mee te maken en dan heb je impatient. Je moet even geduld even krijgen. Dan hebben wij isolatie en de isolatie dat is wanneer je sloot jezelf af. En dan hebben wij perfectionist.
dat komt op. Dan hebben wij een positive energy of recovery. En dat zit in een verbetering in relaxatie. Dat is verbetering, dus als je hebt legal issue en dat soort of ding, die hebben achter iets gekomen. Chaos. Chaos creëerd door een scorpion. Een scorpion heeft heel veel chaos gecreëerd. Dan hebben wij de negende house, rejection. En dit heeft mee te maken met iets buiten, dromen, imagination, memories, the unconsciousness, self-sacrifice, ideeën en dat soort of thing. The love, the empathy, that sort of a issue. Oké, dus jij kan iets daarvan leren. 10 house, Uranus komt in. En guilt, Uranus laat de guilt weg. Release, Mercury, je gaat even communiceren met een waterman mensen. En je gaat even deze persoon uit je leven. Trickery, kom in met de maakmensen in de 12 house. Dus, dit is heel veel, ik weet het. Maar als je bent aan de ram, de eerste house is voor jou. Als je bent in Leo, de 5e house is voor jou. Dus alles wat gebeurt daarin. Als je bent een boogschutter, je hebt de 9e house. En voor jullie boogschutter, daar is echt rejection. Komt op voor jullie boogschutter. Dus jij kunt iets, je wil iets afstaan. En je gaat iets afstaan. Of iets kan afstaan van jou. Oké? Dus, en voor jullie Ophiuchus, de 12 house. Realiseer wat gebeurt tussen u en de maagmensen en de vismensen. Dus, ik ga daar in diepte. Een maagmensen en een vismensen. Oké, de eerste house is de house van de rammensen. En weet je, wees gelukkig, jullie rammensen van Wekens in de Engelse. Jullie hadden echt in je eigen huis gezeten. En het was echt niet goed. Oké, dus nou kan ik snappen waarom moet ik anders gelekt voor de Nederlandse. Apart van de Engelse, want de Engelse moet ze zelf, jullie ram, moet je zelf even bekijken. Maar voor jullie Nederlandse, daar is geluk in deze huis voor jou. En de geluk brengt positief nieuwe start voor jullie ram mensen. Dus some geluk, ga even de loterij kopen. Dit is best wel goed. Onverwacht geld komt voor jullie ram mensen. Dat soort of issue komt best wel op. Het is een positief. Dus wees goed, want de Engelse had niet zo'n goede. Dus de val ik in zijn eigen huis. De tweede huis is de huis van de stier. Dus dit heeft mee te maken met career. Een beetje zoet met de career sense. En het heeft mee te maken met je boss. Oké? Dus sommige van jullie hebben issues met je boss. En het is een beetje zoet issue. Maar je komt best wel goed uit. Maar, sorry. Sorry. Mijn excuses. Maar ja, zie je. Dat klopt. Whoever had issues met je boss, je gaat best wel goed hier uitkomen. Het was een beetje zoet. Maar je komt best wel goed uit. Omdat hier zie je je vriendinnetje, je moeder hebben taart voor jou gebakken. Dat betekent als je krijgt een taart, je bent succesvol uitgekomen. De eind van een negatieve issue, dat heb je financial stability even op de grond gebracht. Oké? En dat is best wel goed. Dan hebben wij de derde house. Dat heeft mee te maken met de perception. De perception komt op met de energie van de tweeling. Dus sommige van jullie hebben een issue met de tweeling en de ram mensen. Oké? Actie. De start van iets. Sommige van jullie willen iets starten. Niet nu, tot na 15 augustus. Oké? En je hebt de impassie.
dat komt op. Maar sommige van jullie gaat issues hebben met een tweeling en een rammensen. Nou, wees voorzichtig met deze mensen. Het kan goed zijn voor de ram en de tweeling. Dus kan echt goed, want het affect jullie met impulsie. Voor de rest van jullie, je kunnen krijgen de twee mensen even jullie aan het helpen met iets mee te maken met de perception of hoe je ziet dingen. Dus je kan met een nieuwe project en dat soort van ding. De vierde huis is de huis van de family, je achtergrond, waar je woont, dat soort van ding. En het heeft mee te maken met een steenbok. En sommige van jullie, nou de vierde huis is de huis van de kreef. De vierde huis is het huis van de kreef en de steenbok. Sommige van jullie kunnen achterkomen dat als je bent in een relatie met de steenbok, dat de kreef is daar. Of vice versa. Of sommige van jullie hebben issues met gedoe met de steenbok en met de kreef. Wees voorzichtig wat daar is gespeeld. Oké? Wees voorzichtig wat is daar gespeeld. Dan hebben wij de energie van de vijfde huis. En de energie van de vijfde huis heeft mee te maken met Pluto. De transformatie van Pluto. Dus voor sommige van jullie met de passie, met de Leo, misschien een Leo gaat je uithalen van een depressieve situatie. Dus een Leo komt je om te redden vanuit een depressieve situatie. Oké, jullie Leo kunnen best wel in een depressieve situatie en je wordt gered out of this depressive situatie. Dus bekijk het hoe het past bij jullie. Dan hebben wij de zesde huis van de maagdmensen. En de Leo's komen op als de persoon in de relatie met jullie. Oké. Dus dit kan dat als je zit te creëren iets, als je bent aan het werken om iets te creëren met een Leo, ja, ga daarvoor. Niks starten, begint het, niks starten, gewoon doorwerken. Na 15 augustus kan je dit op de maat zetten. Maar ja, de samenwerking tussen u en Leo, perfect is het beste ding te doen. Oké? Dan hebben wij de 7 house van relaxatie. De 7 house van relaxation heb je de energie van de weeskalmensen. Dus de weeskalmensen komt binnen door tijd op vakantie of je zit gewoon te barbecue, whatever. En die gaat je een goed idee of die ga je helpen een situatie, een resolutie naar een situatie in te brengen. Dus dit is best wel goed. Als jij hebt een legal issue, deze issue wordt resolved van weekends. Onverwachte informatie gaat best binnenkomen. Dat ga je helpen om deze issue op een positieve resolutie te komen voor jullie. En dit is best wel goed. Nou, voor de mensen die hebben relatie met de vis, de scorpionnetje. In de huis van intimacy, dat is, je hebt een relatie met iemand, je slaapt met iemand, je gaat naar bed met iemand. Daar is heel veel chaos. Chaos in the sense dat ik ken je ex als een scorpion, creëert chaos in je leven. En hier it is. De 8 huis is de huis van de scorpion. Ze valt in de huis en ze creëert alleen chaos voor jou. Ze creëert echt chaos voor jou, deze scorpion. Wees voorzichtig of wie deze scorpion is in je leven. Als het is een ex of is het je partner of is iemand dat je ziet af en toe die creëert chaos in je leven. In je intimate leven, oké? Dus wees voorzichtig. Nou, ik ga even tijd om even te focussen op deze, omdat het geeft zoveel verschillende. De 9 huis is de huis of reizen naar het buitenland, adventure, educatie, de lucht,
and that sort of an issue. Neptune is the planet from the unseen, okay? Imagination, memories, the onbewustheid. And there is rejection. Nou, als je bekijkt deze twee, omdat het is op zoek. Je bent op zoek naar informatie. En Neptune komt op. Dus sommige van jullie is op zoek naar informatie van je onbewustheid. Maar je reject de informatie. De informatie is uitgekomen in dromen en in je intuïtie, maar je hebt het niet. Je accepteert. Je reject dus informatie en dat komt best wel op. Dus wat je moet doen is niet zet het weg van jou. Je hebt dromen en je zet het weg van jou en dan je gaat even zien dat de dromen wat je heeft, 2 dagen later, het is best wel gebeurd. Dus wees voorzichtig wat je doet, omdat de 9 huis is dat sommige van jullie kennen een issue of je vertrouwt iemand niet aan een issue en je gaat in de onbewustheid, je zit het na te denken, je gaat in slaap vallen, je gids hebben je de informatie gegeven en wat gebeurt is dat je hebt het niet geluisterd. Je reject de informatie. En dat is best wel wat hier is aan het gebeurd. Sommige van jullie willen kunnen heel veel stemmen, informatie binnenkomen, negatieve informatie. Reject it, okay? Reject it. Omdat soms sloot je jezelf niet af als je gaat mediteren. En dan krijg je valse informatie of negatieve informatie dus vanaf daar. Nou, de 10 house is here. And there is definitely a transformatie. Uranus komt in de 12th house. Informatie komt boven water. Awareness, technologies, humanitarian. En ik kom in de 12th house van repetition. Dus voor sommige van jullie het is best wel goed. Maar je voelt jezelf guilty. Dus is zo het is voor sommige van jullie all of a sudden. Iets goed gebeurt bij jou en dan voel je slecht. Oh, weet je. Ja, en dat is niet gebeurd voor die andere persoon. En ik niet, omdat iedereen denkt voor zichzelf, oké? Nou, ik denk voor iedereen. Niemand denkt voor mij. En nee, gewoon accepteer wat komt voor jou, oké? Omdat daar is een transformatie. Repetition is goed, omdat sommige van jullie hebben iets gaat uitvinden of je laat iets zien. En een onderzoek was gedaan en mensen komen in de problemen. En je hebt daar een soort van guilt, verdriet. Hey, loslaten. Ik kan het aan jou vertellen. Hey. De 11e house is de house van de edge. Nou, de house van de edge is daar, dus de house van de watermanmensen. Nou, daar is heel veel communicatie tussen u en de watermanmensen. En je gaat even besluiten om deze relatie te verlossen. Nou, het kan op de werkplaats, het kan als je vriendinnetje, maar je gaat besluiten, ik laat deze los, ik wil hier niet in, dit is niks voor mij. Je gaat even communiceren. De 11th house is altijd wanneer je komt tot het punt dat je wil niet verder met een issue of een situatie. Je gaat hier communiceren en je gaat een eind daar naartoe achter zetten. De 12th house is de house van de Ophiuchus. En jullie wees voorzichtig met de vismensen en de maagmensen. Oké, wees voorzichtig met de vismensen en de maagmensen. Omdat het lijkt me niet zo goed. Deze vismensen en maagmensen, die zijn up to no good. Laatste even. Een vis en een maag. Wees voorzichtig met deze persoon. Omdat die zijn niet eerlijk. Ik ken vriendinnetje of je vriend zit met je partner te slapen. Laatste, hier, is niet goed. Wees voorzichtig. Dus, als jij een maag of een vismensen in relatie
En daar is een derde partij. Hey, wees voorzichtig. Als je bent vriendinnetje, deze twee is niet zo vriend of vriendinnetje. Deze twee is op de no good. Niet good. Oké? Die twee, let maar op. Omdat die zijn niet eerlijk. Oh jee. Twelve hours. Surrender. Surrender. De maag. En de tweeling. De vismensen. Surrender, de maag en de vismensen. Schrik. Die zijn up to no good. Surrender, de maag en de vismensen. Dames en heren. Zeer, zeer positief, zeer krachtige. En ik wens jullie een zeer positief outline van energy in deze volmoon. Heel veel dingen gaat gebeuren. Maar geniet hiervan. Namaste, tot de volgende keer.